En ze wiek dwaande mij de tredden en dat zucht er zo uit. Dus dat wiek best wel even, nou ja, dat vond ik best wel even kak. Wow, flotsch. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, de aanroende dagen ga je hem zien uw reis richting Gran Canaria. En uw eerste dag op het park waar we zitten in Gran Canaria. Ik ga je met hoesjes laten en het park laten. En nu wie ik dwaande mij de verdere filmpjes up te laden. En er is wat heel kaksbaat, jongens. Echt weer, ik let het je zien, want alle opnames die ik daarna maken ga, die binnen nou, net slagen. Mijn camera is op een of andere manier stikken hier. Dus dat is echt ontzettend baal. Ik zal even zien dat ik je zien te kennen hoe dat dan werkt. Of net werkt dus. Ik ga hier een voorbeeld. Dus nou ja, ik hier dus die oren 12 filmpjes upload. Dat wil je hartstikke leuk. En zo wie ik dwaande mij de tredden en dat zucht er zo uit. Nou ja, dat ziet er dus echt gewoon net uit. Nou ja, het blijkt dus dat de camera stikken is. Ja, hij stelde net meer scherp en hij trillen. En je kwam er dus eigenlijk pas achter, doet wij wat tussen. Dus ja, alles wat ik filmen ga na die dag van de vlucht en de eerste dag dat ik het park zie leert, is al je misleren. Dus dat vind ik best wel even, nou ja, dat vond ik best wel even kak. Maar nou, ik ben dan ook wel iemand die dan denkt in oplossingen. En gelukkig hier een collega van mij echt een supergoed idee. Die zei van, hé, maar je bent mijn zanggrote groep. Er ben vast foto's en filmpjes maken. Nou, dat klopt. Ik moet heel eerlijk wezen, ik ga met mijn telefoon wel wat foto's maken, maar net zo volle filmpjes. Omdat ik natuurlijk altijd film in mij dit ding. Dus, maar de oren, die hier toch echt wel wat filmpjes en wat foto's maken. Dus ik ga alles van iedereen krijgen. Ik ga dit zelfs in 2 delen zelfs in 2 delen maken. Dus ik wil hem eigenlijk gewoon deel 1 shillen van al uw foto's en filmpjes van uw reis op Gran Canaria. Dus net een vlog zoals ik dat daar maken ga, want dat is al in mijn leren. Maar ik ga je bijpraten met foto's en filmpjes die we daar maken gaan. En dan krijg je toch een beetje een beeld hoe mooi we het daar gewoon hebben. Want het is natuurlijk hartstikke jammer dat die beelden voort binnen. Maar wat hebben we een schitterende, mooie vakantie, jongen. En nou ja, dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. We hebben echt prachtige dagen gehad. We zijn echt lekker in bijkam. En ja, dat zeg maar, ik was hier op de foto's en films. We hebben echt genoten. Dus ik neem je mee in deel 1 van uw vakantie op Gran Canaria. Nou ja, wij gaan natuurlijk op vakantie. En we zijn echt super de happy, de peppy. En dat is juist hier wel op. Echt heel blij. Ilse zit hier bij Famke Windrek. Heel klaar voor. En we kregen een foto dat Jelmer, Afina, Jaren en Lois echt onderwijs winnen. Dus we gaan op naar Eelde. Want wij binnen opstijgt in Eelde. Ze op Schiphol en Gost in zijn grote sleuf, zeg maar. Maar zijn sluis. Maar je moest dus gewoon naar het vliegtuig tarren. Hier zitten we in het vliegtuig. En hier zitten we, maar uw gezinsje. Van Ildo de allereerste keer. Zaak had al wel eens jeder vleien. Weer toen ongeveer lieke oud als Ildo nou weer. Dus dat is wel grappig. Maar ze vonden het beide wel leuk. Zaak vond het eerst wel heel spannend om te vleien. Maar nou, toen we een keer opstijgen vonden het eigenlijk best wel heel cool. Dus dat was wel heel leuk. En toen waren we op het park. Hier ben ik met Ildo. Nou, zat het misschien echt van winterse temperaturen naar zomerse temperaturen. Echt heerlijk, lekker warm. Gemiddeld zo'n 24 graden, dus echt perfect. Om mij hoeft echt net heater. Ik ben net van het hele heater waar, dus nou ja, dit vond ik echt perfect. En Zaken en Jaren, die hier beide een step mee. Dus die konden er lekker over het park heen steppen. Rechtszekje op en dan konden ze geen steen waar ze wonen.
We hier alle keer ons eigen appartementje, dus dat weer wel lekker. Dan, als het even niet nog hier is, koest hij weer omloeken. Nou ja, en als het boeren zijn koest, lekker het park op. Dus we houden wel lekker vrijlucht. En ik denk dat dat het beste is, als het maar zo'n grote groep is. Want als het constant op elkaar wachtje maakt, dat is net zo volle wurg, zeg maar. Als de liedjes op bedlijn zagen we elkaar vaak op. De hoesjes ziet mooi op steenworp afstand, dus hier de baby volgens mij. En hier hebben we een stukje mijn skaat opzocht, want dan koest een beetje kiezen als het in de skaat of in de zinnen zitten woedest. En natuurlijk woest zaken graag voetballen. En Omke Jelmer in de minste net, dus lekker maar Ome Jelmer in het gas voetballen. Ome Jelmer die vindt voetbal echt leuk, dus zaken weer helemaal in zijn hum. Lekker maar een baltje. Dat wie het eerste wat zaken woe, een balkeerpje op vakantie. En wat doet Ilda wordt liefst? Lekker eten en drinken. Dus die zit lekker in gas met wat chippies en wat wetter. Lekker drinken. Die vindt dat heerlijk. Die wil volop aan het genieten van het mooie waar. Nou ja, en Sadje Sjoen is Ilda begonnen met rennen. En lekker op blete voetjes. Dus ze had het rennen daar echt volledig geleerd. Je thuis weer het nog 4, 6 stapjes. Maar op vakantie weer het echt volle bak rennen. Dus net alleen nog een hand, maar echt los. Ik mijn zaken wie ik natuurlijk druk aan het oude hoeren. En die vindt het vleertoetje altijd zo leuk om te dwalen. Maar we deze foto's maken. Nou, ik kan echt zien dat hij volop aan het genieten is. Mijn lietse akker op baardje. Hier nog een foto met Jara. Jara is echt mijn maat. En wel mooie zaken. Jara kan het heel goed vinden. Maar Jara ziet ik wel eens even lekker met u vooral hier te kletsen of te shoppen. Dus dat is mooi. En dan weer zaken met de man. Nou, het voetballen of het zwemmen of wat ik maar. U zei te mem al 2 weken eerder naar Gran Canaria dan u. Wij bij Letterkaan, de tweede week bij Wijka. En Paak en Beppe hier in de bandjes heel bot mist. En nou ja, op deze foto kist echt zien dat Paak en Beppe lekker met Ildau ontkroepen binnen. Lekker met Paken zaken, bij het wetter. En dus hij mem al echt al in een relaxmodus natuurlijk. Die hier al 2 weken vakantie gewoon. Dus die zijn helemaal zen. En we hebben op het park een eigen zwembad, meerdere zwembaden trouwens, maar één mijn hele coole gliedsbaan. Met de band toch echt wel het meeste gebruik van maken haar. Dus dat was wel heel leuk om te zien. Ach, en ome Chip had eigenlijk ook heel vaak met de jeugd in het wetterlijn. Lekker met hun oude hoeren en gagdwaan. Dat is Chip wat taf vertrouwd, zeg maar. En lekker, hier is een slow motion filmpje. Dat de bijen in het wetter springen. En Lois die wie net echt van het jippenwetter. Lois wil je even bij het pierenbadje. Nou, dat is ook helemaal prima. Dus daar wiek ik vaak met Ildau. Hier nog een slow-mo filmpje van de jeugd. Try het. In. Wow. Flotsch. Tadaa. Ja, die band vindt dat geweldig van die slow-mo filmpjes. Zelf denk ik van oké, maar achteraf is het dan wel heel leuk om te zien. Oh, hier is nog een slow-mo filmpje. Nou, doen we nog een. Yes, katoen. Nou, hier is juist Lois weer wat aanmerkers met wetterhelien. En Beppe met Ildau. Nou, en we hadden eens zo nou en dan van de band even een foto gemaakt. Want er was een heel mooi bankje. En er is perfect licht en mooie achtergrond. En nou, dat was gewoon wel heel leuk. Dus hebben we zo nou en dan wat foto's maken van de band of van u met de band. En de eerste foto is met Jara, Zaken, Lois en Famke. Ilda wie er helaas toen net bij. Ik weet eigenlijk heel eerlijk zijn net meer werd hij op dat moment weer. Maar net op deze foto in ieder geval. Het waren jongen ben we maar zo naar Jumbo. Net de Jumbo die we hebben, maar het winkelcentrum hier Jumbo. Daar gaan we even wat omrollen en daar heb ik lekker met z'n allen wat eten. Oh, hier is nog een foto van mij met Famke. Beetje wazig, maar wel heel schattig. En dan hier mijn Jara en Zaken. En Zaken hier daar zijn balkar. Want ik beloofd dat hij een balkipje mocht. En nou ja, hier weer een mooie blauwe. Hier is Lois lekker aan het eten. En dit is wel echt hilarisch. Jelke en ik zijn natuurlijk heel wat met Ilda bezig met eten. Want Ilda houdt nogal van eten. En wat wel heel leuk weer, bij datzelfde park weer ik zo'n soort trampoline met elastieken. Dus ik had nou het filmpjes dat die band daar lekker ontspringt binnen. Nou, Jaren die echt salto's en voorroe en achterroe. En die man die erbij stier, dat weer ik wel leuk, want die weer echt, zeker zeer goed zien. Smiet er jaren aan één de loft in.
We moesten wel in de riemen staan, het dwarrel even dat zo'n beurt weer. Maar ach, we hingen het natuurlijk wel, dus dat was wel heel leuk. En op vakantie viert je natuurlijk altijd wel iets. Nou, ik wie eerder haar pyjama vieren, dat wist ik. Dus ik denk ik meteen een pyjamaatje hebben. Maar ik kon nergens een normale pyjama vinden. En toen kwam ik uiteindelijk naar weer een paar pyjamaatjes. En toen had ik ze zaken zijn, want ik vond ze eigenlijk alle in een mond. Ik zei te zaken, ziet je maar in uit. Nou, dit is het win. Iedereen gaat er even goed om laken. Maar ik al had er om laken, ze kon er heerlijk in sliepen. Die pyjama die had wonderen in. Wat echt praktisch wie aan dit park weer dat zaken jaren. Dus gewoon hun gong in kon. En nou, dan weer echt zo'n watershoeken. En maar zo'n airtafel bijvoorbeeld. Dus daar gingen ze dan heen. Er weer een draaimondje. Er weer een pannenkooi. Nou ja, dat vond zaken natuurlijk helemaal mooi. Ik vroeg hem van, wat vond je nou de mooiste dag van vakantie? Hij zei, dat wie de dag dat ik mijn ome Jelmer en ome Chib en hij voetballen haar. Nou, ik had er aardig wat foto's en filmpjes van. Dus dit was zijn favoriete dag. Echt gewoon lekker balje met de man. En ja, dan is zaken gewoon helemaal in zijn element. Gewoon lekker ouwe hoer, lekker gek met de man. Ja, je hebt zaken scoort net volgens mij. Nou, zaken, ja, daar ben je ome Chibbe en Jelke, ja, daar ben je omke Jelmer. De Ajax-man is in de rest. Nou, wat had die mannen willen als je je naaizaken alweer uit. Had er de bal al weer te pakken. Even een high five met ome Chibbe. Hier is nog een filmpje. We zijn echt druk aan het balje. Ik al hier super fanatiek, hè. De man wien ik helemaal stikken naar hè. Zaken zit vol energie, maar die oren, nou, die bent net meer wend. En wie wel grappig op een dag wie een witte keurien maar ons eigen been en onderwijs kwamen we Ilse, Chip en Famketje. Dan gaan we nog even elkaar op een terrasje zitten. Hier zitten we bij mij zien aan lekker even zonnebaden. Dit weer dus vlakbij het zwembad. Dit weer het hoesje van Ilse en Chip. Hier is just Chip en mijn Famke. Lekker ouwe hoeren. En Famke, dat is echt een echte wetterrad. Ja, die lag echt hele dagen in het wetter en die vond ik niks eng of spannend. En Affine en ik zitten mij Lois en jaren vaak bij het pierenbadje. Hier is nog een filmpje van Paken Zaken met Ildau. Dat draaimondjes die daar ook op het park. Dat vond die bijna prachtig. Hele mooie palmbjem. Ja, dat is toch echt wat ultieme vakantie-kiekje natuurlijk. Nou ja, en Ildo is echt die van hem. Die houdt echt vetvolle van muziek. Nou ja, de muziek is discutabel in mijn eigen, maar Ildo voelt mooi. Ildo en omertje, we houden je van. Nou, prachtig. Dat is geweldig. Hier lekker in haar bikinietje, mijn amerke en een scherpje. En ze kroepte dan echt wel zo nou en dan verder het wetter in. En ze vond het net koud, het wetter weer net super warm, maar het maakte haar net zo vol uit. Even met mem op een foto. Nou, ze had echt de blik van Jelke samen. Die doordringende blik. Lekker ijsje erbij. Hij zakenlui op een gegeven moment zo heerlijk. Ik dacht eigenlijk dat het slipte, maar dat weer dus net zo. Want let op. Tada! Nou, dit is toch goudwurdig. Lijkt er zo heerlijk op zijn grutbeer. Lekker in zijn poncho. Even bijkomen van het voetballen en het zwemmen. Nou ja, en vanzelf gingen we de jongens weer even maar snel nu eten. Hier wie een Ildo en Lois er al klaar voor. Zitten ze together in de bennenwijn. De nichtjes. Pronkjes. Jaren en ik wie er ook al klaar voor. Even in de pronk. Nou, Jaren is dan mijn tante zus, maar het viel ik wel een beetje als zo'n jonger zus of zo. Dat vind ik altijd wel leuk. En oh ja, dit is een foto van het eten binnen. Wij dus hier eten bij ja, een Hollander. Die hier daar een eetgelegenheid. Daar hebben we dus gewoon patatjes en wat saté gewoon. Nou ja, ik hou ervan. Hoeft niet altijd luxe, ja. Nou, hier zitten we maar zien al. De hele family. Ja, dit ben toch wel herinnering, die ben echt uniek. Ik bedoel, dit zal denk ik nooit wegkomen. Dus mij deze hele familie zou vakantie gaan naar een boetenlongers, zeg maar. Prachtig. Dit is toch echt wel goudwurdig. Hier gingen ze al hetzelfde prinsje. Die gingen ze ook gewoon op de dag dat dus hij met 40 getrouwd in. En hier ben ik mij op vakantie. Hier we de band al je gelijk. Nou, maar te zien de tortelduifjes op het bankje. En nog even lekker gek door mijn zaken.
je weet weer waarom bij het park. En dan gaan de bandjes lekker op bedje. Zaken en jaren die slitten ze nou nog wel zijn bielkorbuurs. Nou, echt weer, het is toch te schattig van Wim. En als dan jongens de benen slitten, dan zien we als grutten nog even gezellig bielkor. Nou ja, dit is deel 1. Ik hoop dat je toch een beetje een inzicht janken van uw schitterende vakantie op Gran Canaria. Het was echt te gek. Morgen liet ik je deel 2, het laatste deeltje van uw vakantie. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill te downloaden voor op die tablet als telefoon. Tot een nieuwe chitsvlog. Hey ho!